Ginny. En Uniek. Jongens. Jongens. Ah, Sjors gaat daar lezen. Ho, wacht. Ik heb een beeks. Hey, Fut. Hey, Uniek. Dan maar zo wel, maar dan moet je even wachten. Toe, Fut. Ik zal eerst dit even doen. Uniek. Hey, ziet er goed uit. Daar ben ik heel blij om. Fut. De Magic Yellow Scoop. Zie dat Sjors. Dust. En ik sta even naar Jildau. Hey. Sally. Hey. Fut Sally, zei ze. Ginny. Ginny en Sally. Sjors. Die laat ik de koesen. Ja, het is Lianne. Hey Lianne. Hallo. Sally. Ginny. En ik zal Uniek nog even verder checken. Krijg ik een hapje beeks, ja. Hey. Ja. Ik heb Uniek even temperatuur. En dat lijkt het goed. En ik heb de Magic Yellow Scoop in mijn jas. Want. Hey Esther. Oh, hey. Dat vinden ze wel interessant natuurlijk. Goed. Nou, zeg maar. Nee, dat krijg net meer. Zo, kleer. Doe ik net meer. Hey. Nee, Hester. Dat is nog Frida. Geertje. Nee. Ik heb vet. Vet. Weg. Hey Geertje. Oh, denk om mijn hand. Hey, net er dichtbij. Hier is Rijntje. Net er dichtbij.
Big Mama. Zo. En dan staat daar. Hey, geef het. Vet. Sorry. Net van. Maar daar staan die orenmerries. Daarom neem ik trouwens nooit Bigs mee, want ze gaan alleen nog maar mij achtervolgen. Daar heb ik geen zin in. Dat is gevaarlijk. Geertje, Hester, Reintje en Lianne. Nou, hij is nog net aan. Dan moet je heus nog een hapje. Reintje. Zo, Reintje, dan moet je zitten. Lianne. Hey. Ik kan hem beter waar in mijn jas doen. Nee, ik kan net meer. Het is op. Op. Nee, het is echt op, Lianne. Tjoeke. En Piekie. Piekie, wat is het? Hey Piekie. Tjoeke. Hallo. Ja, dat is wel de baas, hè? Nee. Dat is wel van jou. Hey. Piekie. Piekie. Ja. Ja. Ze is wel leuk. Piekie. Piekie. Ja, Piekie. Joeke. Juk.
Rakker. Hey Rakker. Hoi. We zijn op jacht. Muizenjacht. Biggie, Joeke, Daisy en Glendy. En Rakker. Oeps. Daisy. En Glendy. Hoi. Komt nog net achter een vacht in. Dit is deze dienst, hè. Zo'n dikke wintervacht.